Er stie een soort spanning op het feest na de opscore van vorig jaar. Daarom is er dit jaar extra media aanwezig. Eilanders en de burgemeester roepen op om de passe vrijheid te respecteren. Sa roezig als het waar nou is, sa restig wie de nacht. De Amelanders lieten de passen gewoon haar werk doen en de joen is zonder grote incidenten verroen. Ik denk dat het uiteindelijk meevalt met hoe het gaat. Dat er een mooi feest gevierd wordt. En dat Amelanders veel plezier hebben in hun Sinterklaasfeest. En er zijn cameraploegen aanwezig, u was er ook. Maar volgens mij is daar op een correcte manier mee opgegaan. Er wie een protte onrust op het eiland in de oren naar het feest. Normaal sprutsen lieten ze daar geen media ta. Bewenners wie in bang dat ze haar een feest nog kwijtraadje zoenen. En daarom binnen ze verrommen dat op een liedsincident na het feest zonder probleem viert waard. Amelanders vertellen u dat ze grutsk binnen op hoe het de nacht verroen is, maar binnen direct wel kleer mee. Na alle stress van het oorroene hier willen ze nou de boel oprommen en hopen ze benammen dat in het nije hier de rest weer omkeert. En wij hopen dat datgene wat er nu ook gezien is en hoe de media er ook verslag van heeft kunnen doen, dat dat ook een stuk respect geeft voor de traditie voor de komende jaren.